Danny, jij zit denk ik nog steeds een beetje op een roze wolkje na dat concert van een paar weken geleden. Onvoorstelbaar. Ik ben wel weer een klein beetje terug op aarde gekomen. Al is het alleen al door het geweldige weer wat we hier hebben. Maar nee, ik heb genoten van A tot Z. Echt van A tot Z. Heb ik me ook voorgehouden van, ja, je gaat nou een theaterconcert doen. Het was gelukkig uitverkocht. Dat vond ik al echt geweldig, om dat überhaupt te mogen kunnen vertellen. En ja, dan moet je zo'n concert doen en dan gaat 90% goed. Tenminste, in mijn optiek ging het allemaal goed. Ik zie dat mensen ontroerd zijn. En dat is ook precies hetgene wat ik wil. En dat is allemaal gelukt. Dus ik zit nog wel een beetje op mijn roze wolk, hoor, eerlijk. Was het ook een soort try-out? Is dit het begin van meer? Nou, als het aan mij lag wel. Het kost onvoorstelbaar veel geld, daar ben ik gewoon heel eerlijk in. En ik doe het allemaal zelf. Ik heb geen geldschieter of wat dan ook, dus ik moet het allemaal zelf dragen. Het is ook een groot risico. Maar wat voor mij belangrijk was, is niet of ik er geld mee verdien of niet. Het gaat er mij om dat ik mezelf op de kaart wil zetten. Ik heb natuurlijk een heel mooi platform gehad door het programma Bloed, Zweet en Tranen. Daar ben ik ze eeuwig dankbaar voor. Maar op een gegeven moment moet je ook evalueren en moet je verder gaan. En dat heb ik gedaan. Het is een grote gok, maar het is positief uitgevallen voor mij. Nou, dat is mijn grootste droom. Dat heb ik altijd al gezegd, want ik zie nu bijna dit jaar 29 jaar. En ik bedoel, natuurlijk, iedere artiest zou wel eens een keer een stadionconcert willen hebben of wat dan ook. Maar als je het mij echt diep in mijn hart vraagt, Carré. Gewoon theater vind ik het allermooiste.